die ziet graag verbetering in het vieren van carnaval. Dat heeft monseigneur Louis Secco gezegd. Vandaag schrijft de Extra erover. Het is ook het voorpaginabericht van de krant. Carnaval, prachtig feest. De kerk heeft daar nooit iets tegen besloten. Maar er zijn bepaalde aspecten van het carnaval die wel aan verbetering nodig zijn. En dan gaat het onder meer over de wijze waarop sommige mensen met elkaar dansen, over de teksten van sommige liedjes. Het is niet allemaal even fraai en het zou wat hoger niveau mogen hebben. Aldus monseigneur Louis Secco, het zijn mijn woorden. De monseigneur zelf gebruikt heel voorzichtig de manier waarop hij zegt dat op sommige momenten de degradation, dus het niveau wat hoger zou mogen van carnaval. Maar voor de rest is er verder geen bezwaar tegen het grote volksfeest. Maar mensen zouden zelf moeten nadenken of dat de manier is waarop ze zich op de openbare weg willen begeven.